Het is koud. Ijskoud. Hinke had de sjaal om. Maar haar poten binnen nog heel tijd koud. Bah, koud. Ja. Koud. Wat is dat nou? Kan zij op het wetter staan? Ik heb muziekje. Ho, Hinke, stop. Dat kan net. Aast zakken stroot ijs. Hinke, net dwaan. Oh jee, komt dit wel goed? Dit is Nuve. En zag glad. Lekker klingertje. En nou mijn oren. Wat is dat nou? Zit er een bek in het ijs? Oh, pas op, Hinke. Haast kriers in het bek. Oeh, dat keer maar krek goed. Koud. En zo had Hinke alweer koude boten.